23e tweede bal is gegaan. Nummer 66 is met de 1 tot de 2 is gegaan. Heeft 4 punten. 4 punten voor de 73. En dat is uitgeraakt van Monique Nijs. 4 punten. Dus dat er een relatief hoog is een goed voor. Nummer 66 en nummer 73. Bij 307 is een achterblijver, maar nummer 66 en nummer 73. 1 en 2. Op de tweede plaats. Dat is Verbeiden. Wow, dat kan niet meer sleden. Nee, krijg dat. De leiding over. Politie van gereid. Op de tweede plaats. Nummer 66. Zeil die niet? Ja, ja. Nummer 58. Ligt op de derde plaats en dat is Vogelel. Nummer 73 krijgt de bord voor de laatste ronde. Nummer 73 krijgt de bord voor de laatste ronde. Voor die tijd. Hij komt nu 4 punten vooruit, maar er komt nu een puntje bij. Dus er zijn hele goede zaken in deze omloop. Hele goede zaken in deze omloop. Maar nummer 73. Wow! En een jaar van deze heen. Van die tijd. We gaan verder met de 15e maas en regioklasse. 15e maas en regioklasse. De nummers 7, 23, 47, Oh, die pan, jongens. 79, 83, 103, 111, 150, 188, 250.